Het edelhert van Tom Krol uit Droegeham sprong in augustus oer een stek hinnen en rekke poter. In november was het best juni in Jesterwoude en na haast een jel hier is het slagen om het best Langelet te vangen. Nou, hartstikke blierd, want krijg je maar eens te pakken. Zeg. We winnen er al 4 keer heen geweest bij de veearts om te proberen te verdorven, maar niks weer slagen. Ik ging een keer op erin en nu stier er mooi bij 2 koeien te koekeloeren van kom maar bij me. Het wie een speurtocht van een skoft, maar de beste dokter had het best die je 6 januari verdorven kan. En daardoor kon het best makkelijk mijn naam worden. Maar wat had het best in die tijd alle keer uitfretten? Ja, zeg maar. Ik weet het niet. Ik denk dat hij van zijn vrijheid genoten heeft. En hij had de omgeving bezoen. Van Oosterwolde, Donkerbroek, Jubbegeer, Kettelijk, Oranjewoud en nou Vong in Kettelijk. Dus je hoort van reizen. Het beest is voen bij Jens in Kettelijk. Dus nou had Krol besloten dat het edelhert van Arno Jens hiet. Hoewel het een hele ziektocht west had, gaat het beest eerst net waarom naar Krol. Hij hing tussen al een orenbok kocht, dus Jens wie in Droegeham net meer nedig. Krol had hem verkocht aan hertenhouder Tjitte Talsma van Raad. Hij houdt hem 3 jaar en na 3 jaar ruilen we het om, zodat we vers bloed krijgen van verschillende bloedlijnen. Het lijkt het nou wel goed. Het maar de narcose moet even uitwerken en dan een paar uren en dan gaat er weer staan, denk ik. Omdat Jens graag op een struin gaat, had Talsma wel wat voorzwaarse maatregelen nam. Nou, ik ga even een buis boven een hekken die en dat er eigenlijk net uit kan. Maar ja, als er wel kinderen wordt het schaat heen springen. Dat hoop je van net. Dat hopen we van net.